de operatie verliep eigenlijk en wel zoals het verwachte. En dus een stoken mat en die dan vast vlak zit hem aan bijna alle darmen in de buik. En die wil zoveel mogelijk darm sparen. Dus de eerste 5 uur is zorgen dat je zoveel mogelijk darm van die mat afkrijgt. En dan blijft er over het stuk wat harde mat ingegroeid is en waar echt een gat in de darm gekomen is. En dat stuk van de darm moet er dan uit. Dat waren 2 stukken apart. En daar moeten weer darmverbindingen worden gemaakt. En dan moet de buikwand weer opgebouwd worden, want je kan de buik niet openlaten. En dat hebben we gedaan met een speciaal soort mat waar de eigen lichaamcellen weer in groeien. En dat was de eerste keer dat het hier gedaan is. Dus ja, dat hebben Justin Spit en ik samen gedaan. En dat verliep voorspoedig. Ja, heel bijzonder. Ik keek er ook enorm naar uit. Dus ik ben pas gisteren aangekomen hier en heel vroeg in bed gegaan om hier ook weer op tijd te zijn. En de voorbereiding ging heel goed. De samenwerking was leuk. Eigenlijk was van alles mogelijk op de operatiekamer. Dus ik was heel blij verrast hoe goed alles is geopteerd hier. Dus ja, het was leuk om te doen. Nós hacemos in kader die een omgekeerde uitzending. Nós hacemos een operatie na Aruba, muito complicado, com operação de tripa, com top infecção maia crônico. Normalmente paciente assim, lo vai quando manda Uganda, Colômbia para tempo popular voor de gastram dat die houdt. Ja, dus die AC in het hospitaal je het AC2 moest zorgen voor per grapa in bezig met patiënt bij afval. Moest zorgen bij operateur die Uganda, een professor abin wilde nos kina com a operação. E nos AC succesvol mes. Maar operação assim, ela dura ongeveer 5 uur, quase 6 uur later ons AC operação aqui. Nós fazemos boa voorbereiding, quase todo material está in-house, somente é específica matcha, maia específico. Para esse soort de operação aqui, nós mestra bestel die afvoer. Voor ons AC sei ruim van tevoren, voor ons plannen operação aqui, debidamente. Ik quero agradecer Raad van Bestuur die houden AZV, daarbij AMC, e specialmente professor Boermeester, com ons de samenwerking van ons voor AC omgekeerde uitzending naar possibel naar Aruba mis van ons propere patiënt. De ingreep die heeft plaatsgevonden samen met AMC is echt uniek hier op het eiland. Het is de eerste keer dat we deze ingreep hier hebben kunnen laten plaatsvinden. Sowieso zijn dit soort ingrepen komen niet heel veel vaak voor, dus het is ook heel goed om dat door iemand te laten uitvoeren die daar heel erg bekend mee is. Normaal zou deze patiënten terug moeten naar een ander land, dus eigenlijk niet hier op Aruba geopereerd kunnen worden. En dat zou betekenen dat in dit geval iemand maanden, vaak zelfs bijna een jaar weg kan zijn. Dat is natuurlijk enorm impactvol voor de persoon zelf, maar ook voor de familie en vrienden en alles daaromheen. Dus ik ben ontzettend blij dat het ons opnieuw gelukt is om zorg naar Aruba te brengen. Heel veel kennis en kunde naar Aruba te brengen, waardoor we hier weer een uitbreiding van ons palet hebben. Dus ik wil eigenlijk iedereen bedanken die hieraan heeft meegeholpen. De AZV vooral, AMC, maar natuurlijk ook onze chirurgen, want juist door hun kennis en juist door hun ervaring met de samenwerking die ze hebben met de chirurgen in Amsterdam, hebben we dit voor elkaar kunnen krijgen. Dus complimenten aan heel ons team. Weer een hele mooie stap voor Aruba en voor onze samenleving. Non sempre te